Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar een interview met Sabrina Din Mohammed. Zij gaf onlangs op de University of Curaçao een interessante lezing over het thuisgevoel van regionale migranten. En zij spitst daar onderzoek vooral toe op de Dominicaanse gemeenschap op Curaçao. Ze is antropologe en migratieonderzoeker en heeft op eigen kosten dit onderzoek uitgevoerd. En het komt volgend jaar in een wetenschappelijke uitgave. Maar het is voor haar belangrijk om dit verhaal, waar voel je je thuis als migrant, op papier te zetten en onderzocht te hebben. Kijk naar het interview dat we met haar hadden. Ik heb geprobeerd in mijn onderzoek het verhaal van de migrant een plaats te geven. En dan specifiek gericht op hun thuisgevoel. En via dat thuisgevoel probeerde ik te weten te komen hoe zij zich voelen op Curaçao, wat hun relatie is met de Dominicaanse Republiek, hoe zij hun weg vinden in de samenleving. En wat kun je daaruit concluderen? Dat thuisvoelen en de locatie van thuis een heel gedifferentieerde aangelegenheid is. Migrantengroepen zijn niet homogeen. Dus er is vaak het idee dat migranten naar een land komen en gericht blijven op hun land van herkomst. Ja. En eigenlijk geen deel willen zijn van de samenleving, maar eigenlijk het wel zouden moeten zijn. En mijn onderzoek laat zien dat migranten een thuis kunnen hebben of zich thuis kunnen voelen in het land waar ze terecht zijn gekomen, in dit geval Curaçao, of in de Dominicaanse Republiek, of op beide plekken, of helemaal nergens. Ja. Dus het gevoel van thuis en de hechting aan culturele praktijken uit het herkomstland zijn heel gedifferentieerd. Je kan niet zeggen dat is de Dominicaan, of dat is de regionale migrant, of dat is de Haitiaan. En zo moeten we migrantengroepen ook benaderen, als intern gedifferentieerd. Ja, en niet een label erop plakken van die zullen wel zo denken of die zullen wel zo voelen. Precies. En wat voor de Dominicaanse migranten geldt dat ook voor andere migrantengroepen? Zou kunnen. Een ander belangrijk resultaat is dat thuisgevoel en een weg vinden in een samenleving is aan de ene kant de verantwoordelijkheid van de migrant. Je gaat naar een land en je moet gewoon je best doen om een deel te worden van de samenleving. Maar contextuele factoren zijn ook belangrijk. Een bepaalde context kan uitmaken of het makkelijk voor je is of juist moeilijk voor je is. En waarom moet je aan denken? Stigmatisering, discriminatie, niet voldoende kennis hebben over processen, regelgeving, wetgeving en wie helpt jou daar dan bij. Dus misschien wil je dan wel een weg vinden, maar is het gewoon heel moeilijk. Ja. Het is interessant en er gaat ook nog een boek van komen. Je gaat dit verder uitwerken. En je hebt hier al een lezing over gegeven op de University of Curaçao. Hoe ging dat, die samenwerking met UOC? Een echte samenwerking was het niet. Het is meer dat ik het belangrijk vond om de lezing hier te geven op deze universiteit. Het idee is op Curaçao ontstaan 17 jaar geleden. De UOC is de Universiteit van Curaçao en een universiteit heeft een verantwoordelijkheid om betrouwbare en onafhankelijke kennis te delen met de Curaçaose maatschappij, met beleidsmakers. Dus dit was voor mij de plek om de lezing te geven. Goed zo. Ja, en de samenwerking, in zoverre we kunnen spreken van de samenwerking, is heel mooi gegaan. Het is goed gegaan. Er was ook interesse bij UOC om mijn lezing te laten geven. Want ik vraag het ook, want je hebt je hebt het onderzoek zelf gefinancierd. Je hebt het zelf uitgevoerd, omdat je wil dat dit onderzocht wordt. Dat komt niet zo heel vaak voor. Hè? Het is pure passie. Passie voor Curaçao, passie voor de levens van migranten, de verhalen van migranten eigenlijk. En dit is denk ik het eerste diepgaande kwalitatieve onderzoek waarin het perspectief van de migrant naar voren komt. En dat wilde ik graag. En om je andere vraag te beantwoorden, gelden deze resultaten ook voor andere migrantengemeenschappen. Gedeeltelijk. We zouden meer onderzoek moeten doen naar ook bijvoorbeeld Jamaicanen, Haitianen, Colombianen, maar ook bijvoorbeeld naar de Europese Nederlander. Want het zijn allemaal gemeenschappen die uit een andere historische, politieke, sociale en economische context komen en die dan hier allemaal terechtkomen.